Mooi hè? Een prachtige recreatie- en natuurplas. Zeker als het mooi weer is. Maar wat niet veel mensen weten, is dat er uit deze plassen bijzondere vondsten opgediept zijn. De plassen zijn ontstaan nadat hier zand is opgezogen voor de aanleg van woonwijken en wegen. Je zou het niet zeggen, maar het diepste punt is 36 meter onder het oppervlak. Daar past een flat van 12 verdiepingen in. En daarmee is deze plas ook een kijkgat naar het verre verleden van Woerden, tot honderdduizenden jaren terug. Door dit gebied lopen de voorlopers van de Rijn en de Maas. Stenen, zand en klei zijn laag voor laag op de bodem achtergelaten. Hoe dieper je graaft, hoe ouder de laag waar je in terechtkomt. Bij zandwinning maakt de zandzuiger een trechtervormig gat, waardoor het materiaal uit hoger gelegen lagen naar beneden valt en door elkaar wordt opgezogen. Het is daarom lastig om te bepalen wat nu uit welke laag en dus uit welke periode komt. Maar wat komt er allemaal naar boven? Die vraag stelde amateur-archeoloog Pieter Stoel zichzelf. En maand in, maand uit, jaar na jaar verzamelt hij het materiaal dat niet door de zeef van de zuiginstallatie komt. De vondsten slaat hij op in zeecontainers. Deze 3 containers zijn de containers waar ik het materiaal in bewaar. Dit is er eentje van. Zoals je ziet, aardig vol. Hier zie je een doosje wat 27 maart gevonden is. Resten van een mammoet. Hij vindt botmateriaal van dieren als mammoeten, rendieren, bosolifanten, neushoorns en nijlpaarden. En veel stenen, zoals sedimentair gesteente dat uit het zuiden en oosten is aangevoerd uit bijvoorbeeld de Eifel, Ardennen en Alpen. Maar er zit ook graniet tussen, dat tijdens de ijstijden vanuit Zweden en Noorwegen naar onze streken is gebracht. Ook vindt hij vuursteen. Zouden daar werktuigen tussen zitten die vroeger mensachtig hebben achtergelaten? Maar Pieter stelde zich een nog grotere vraag. Zit er ook botmateriaal tussen van mensachtigen? Van Neandertalers of misschien wel van de voorloper van die mensensoort, Homo heidelbergensis? Nog nooit is daarvan iets gevonden in Nederland, maar misschien ligt het wel in de containers. In totaal verzamelt Pieter Stoel meer dan 2500 dozen materiaal. Er is onderzoek gedaan naar een groot deel van het botmateriaal en vuursteen. De hele collectie heeft vermoedelijk grote wetenschappelijke waarde. Door het materiaal te onderzoeken kunnen we veel te weten komen over het verleden van dit gebied. En over de dieren en mensen die hier ooit rondliepen. Dat allemaal dankzij dat kijkgat en Pieter Stoel. Pieter was voornamelijk heel nieuwsgierig iemand, heel gepassioneerd en heel vasthoudend. Hij was vooral nieuwsgierig naar het vinden van de oudste bewoner in Nederland. En onze vakanties stonden ook vaak heel erg in het teken van stenen zoeken dus het hield en vinden. niet op in alleen Woerden. Ik was alleen nog erg jong. Aan het begin van de basisschool zat ik. Dus ik kon niet heel erg helpen in het identificeren van vondsten voor mijn vader. Ik mocht blij zijn als ik het verschil tussen een stuk hout en een bot kon zien. Maar voor de rest was het natuurlijk een soort grote zandbak voor mij. Dus ik had er altijd wel iets te doen. Trots op papa's krachtige verhalen. Tot een berg met sneeuw. En als de sneeuw smelt en dan een rivier wordt. En tot de stenen meegaan. En dat ze in Nederland rollen. Dat is het verhaal van de ijstijd, hè? Het verhaal van de ijstijd. Ja. Pieter vond het ook altijd heel leuk natuurlijk om over zo'n kies te vertellen, toch? Dat is een best wel imposant Het is iets niet natuurlijk. dat ze malend zijn. Dat ze malend zijn. Ja. Je weet dat als graf eten en geen Precies, vlees. Ja. Kun je dan zien aan de soort groeven die ze zeg maar Ja. hebben, dat het geen carnivoren waren. Pieter was bij ons echt een belangrijke gastmedewerker. En een hele amabele man die dus op die manier ook in al zijn
zijn enthousiasme, dat enthousiasme kon overdragen naar de studenten. Van dit is nou leuk. Het leuke van Pieter was dat hij dus ongebreideld kon fantaseren over hoe het in Woerden eruit zag vroeger. En het was natuurlijk op basis van die vondsten die hij zelf verzameld had. En dan kwam hij met die vondsten bij ons en dan konden wij zien dat dat nijlpaarden waren en olifanten en verschillende soorten neushoorns. En dan ging het altijd over de vraag, hoe oud is het nu? Nou, en gelukkig konden we aan de hand van die soorten wel iets zeggen, ook over die ouderdom. En dit zijn met name woelmuiskiezen. Woelmuizen zijn dieren die heel snel evolueren tijdens het Pleistoceen en daardoor zijn ze ideaal om de ouderdom van die lagen vast te stellen. En op die manier te kijken van, bevestigt dit die grote ouderdom? Dit is een kaak van een bosolifant. Naast de bosolifant, de gewone mammoet, heb je ook de steppenmammoet in Woerden gevonden. Welke geheimen gaat de Kattenbroekerplas nog meer prijsgeven? Het is een hele puzzel om aan de hand van aantekeningen, data en vondsten het verleden te reconstrueren. Gelukkig heeft Pieter de verzameling geordend nagelaten. Er zijn zeker stenen werktuigen gevonden van meer dan 30.000 jaar oud, maar ook muizenkiesjes van misschien wel 400.000 jaar oud. En ondertussen vertellen de stenen en het botmateriaal hun eigen verhaal. Van ijstijden en warmere perioden daartussen. Het verre verleden tastbaar gemaakt. Dankzij die ene bevlogen man, Pieter Stoel. Schoonwassen. Kijk, zie je dat? Dat is heel mooi geslepen een beetje. Een klein beetje slijpsel erop.